welkom op mijn kanaal. Ik ga vandaag aan de slag met de Benjino kit van DLS. Daar zaten twee zakjes vol met embellishments in. Ik had ze in één zakje gestopt. Pocket page kaartjes, want ik heb de pocket page kit. En ik had twee pakjes enamel dots, omdat ik er een extra bij had gedaan. En tevens had ik het 6x8 papier besteld. Dat vind ik altijd heel fijn om extra te kunnen leren. Dit is mijn story journal, een eigen gemaakt story journal, waar ook wat broodzakjes in zitten om wat extra effect te geven. Ik heb al twee bladzijden in deze gemaakt, twee spreads. Soms plak ik het erin, soms werk ik rechtstreeks op het papier. En dit gaat de spread worden waar ik nu aan ga beginnen. Ik had al papiertjes en kaartjes uitgezocht en ben voornamelijk in de groentinten gebleven. Dus een papiertje als achtergrond, pocketpages als laagjes. Op het zakje komt een mooi papiertje. En datzelfde papiertje komt aan de andere kant ook. En zo maak ik laagjes onder mijn foto's. Ik had één hele grote foto. Ik vind dat af en toe wel gaaf om een grote foto erin te gebruiken. En veel foto's van dit evenement. En dit zijn pocket page kaartjes voor te journalen. Die komen in het zakje als een soort labeltje. Dus ik heb ze nu uitgezocht en ga ze even op maat snijden. Nou, dat zie je hier. Ik pak hier de eerste foto. En daarmee ga ik aan de slag. Ik plak de foto op met fotosplitjes. En dan ga ik het kaartje op maat snijden. Ik gebruik hiervoor de Tonic snijmachine. Ik vind dat echt een helemaal te gek ding. Ik heb hem nog niet zo lang. Ik werk er nog niet zo lang mee, maar hij snijdt gewoon geweldig. De restjes bewaar ik altijd, want die kun je weer gebruiken voor embellishments of laagjes. Om mijn kaartjes komt altijd een zwart lijntje. Dus dat doe ik hier ook mee. Het geeft net even wat extra effect, net of er nog een laagje onder zit of het springt er iets meer uit. Maar zonder vind ik het zo kaal en valt het eigenlijk niet op. En als ze erop staan, dan springt het de foto gewoon veel meer naar voren. Nou, dan kijk ik naar dit kaartje en teken ik even af waar ik hem dan wil snijden. En dan ga ik de binnenkant eruit halen, want ik vind het zo zonde als je die niet gebruikt. En je ziet alleen maar het randje eromheen. En Milou heeft laten zien hoe dat moet, dus voor degenen die dat niet kennen, ga even op de YouTube filmpjes van Milou kijken. En dan kun je zien dat Milou dat ook altijd doet. Ik vond het een top idee, want zo hou ik nog wat meer kaartjes en laagjes over en kan ik meer uit mijn kit halen. Dan heb ik het natuurlijk overal niet helemaal dat hoekje doorgesneden, dus dan moet je even prutsen. Maar uiteindelijk komt het eruit. Dan komt hier ook een zwart lijntje om. Ik doe dat met een Micron pen, een 01. Het is een vrij dunne, het is maar een heel klein lijntje wat er omheen komt. Maar ik vind het effect geweldig. En dan kan ik hem opplakken. Oh ja, ik trek de lijntjes ook nooit helemaal door, net als het snijden. Dus dan moet het even bijgewerkt worden. De snijmat kan weg. En dan kunnen hier fotosplitjes achter en dan kan die erop geplakt worden. En zo doe ik dat met alle foto's en door de magie van YouTube heb ik dat dan in één keer klaar. En zo zie je dat ik het achtergrondpapiertje ook een zwart lijntje omheen heb gezet, alvast er op heb geplakt. Nou, hier heb je de verschillende foto's al helemaal opgeplakt met lijntjes eromheen. Dat geldt voor deze ook. En de grote foto, die kan daarop. En ik had nog een foto voor eroverheen, die heb ik ook helemaal gedaan. Nou, en hier zie je de binnenkantjes. En dan maak ik daar toch nog weer een extra laagje van aan één kant, want dat geeft dan weer een extra effect. En dan komen de kleurtjes weer wat terug, want het is wel erg groen en ik wilde er ook wat roze in. Nou, zo
komt dan met deze dingen weer naar voren. En nu zitten ze er inmiddels allemaal aan vastgeplakt. En dan ga ik tussen de embellishments zoeken wat voor klussertjes ik wil. En daar zit zo'n waslijntje in. En ik vind dat toch gaaf. Dus die moest ik en zou ik gebruiken. Nou, dan schuif de foto even iets op, want dan past het er beter op. En dan hangt daar zo'n groen blaadje aan en nou, wat roze. Dus dat wil ik dan weer terug laten komen. Dus daar heb ik mijn embellishments op uitgezocht. Dus hier gaat een roze labeltje achter. Een groen blaadje erbij. En dan nog een tapje. Die zitten er ook in. Die zitten er dubbel in, zodat je ze om een bladzijde heen kan doen. Maar je kunt ze ook half gebruiken. Dus ik knip deze door midden en plak die erbij. En op dat tapje zit hetzelfde patroontje als op een van die achtergrondpapiertjes. En dan komt het weer terug. Dan zit het woord Little Kiss erin. En die vond ik wel zo leuk. En zeker bijpassend bij deze foto. En de foto's zijn van een theatervoorstelling die mijn dochter en ik gespeeld hebben in de buitenlucht. En daar moet natuurlijk gedocumenteerd worden. En mijn dochter speelde een feeriek meisje. Nou, dat zie je wel in een mooie nachthemd. En ik mocht de moeder spelen die schreeuwend uit het raam hing. Dus mij zie je daar op die grote foto. Dan moet er wat roze bij terugkomen. Dus ik heb er een roze verfvlek onder gedaan. En een plantje, en dan komen die blaadjes weer terug. En hier het roze woordje hello. En dan doe ik aan de linkerkant een bennetje. Weer met datzelfde patroontje als ook even van de achtergrondpapiertjes. Een blaadje. En dan wil ik er eigenlijk nog wat bij, maar ik weet nog niet hoe. Dat cameraatje vond ik ook heel leuk, maar op een of andere manier krijg ik het niet voor elkaar om die hier kwijt te raken. Dus die komt niet terug. En naast die klok vond ik dan een cirkel label wel heel leuk. Met een wekker erop. Ah kijk, daar komt het vogelhuisje. Dat hangt. Nou, dat past daar dan ook perfect. En zo ga ik tussen alle embellishments zoeken. En dan vond ik dit label, een ronde label, mooier. Omdat dat weer overeenkomt met dat bennetje en dat andere labeltje. En dan zag ik die pen erbij, maar dat vond ik dan weer niet mooi. Dan toch weer een plant erbij. Dan komt dat groene blaadje weer terug. En dan moet er op die foto onderaan die kleine nog wat bij. En dan doe ik die andere helft van het labeltje. En daar komt een label onder. En dan een ander plantje erbij. Nou, dan zijn ze klaar. En dan kan ik ze op gaan plakken. En hier is alles opgeplakt. En kun je zien hoe het effect geworden is. En dan heb ik hier die twee journalkaartjes. Die ga ik op elkaar plakken. En dan doe ik daar ook zo'n tapje aan. En dan kan hij ertussen. En dan steekt dat tapje er net uit. Dan kun je dat er mooi uittrekken. En ik doe overal nog enamel dots op. En nog een titel. Ik denk dat die linksboven komt. En dan is hier het eindresultaat. Het inderdaad linksboven wel staat. Zo heette de toneelvoorstelling. Of de theatervoorstelling. En dan zie je dat ik de enamel dots erbij geplakt heb. De roze en de groene. Om die kleuren weer terug te halen. Nou is ook duidelijk te zien dat ik overal die lijntjes omheen heb gezet. En hier zie je ook de journalingkaartjes. Die heb ik vastgeniet, dat tapje. En daar heb ik aan beide kanten een tekst geschreven. Nou, heb je dat andere cluster met dat hangende vogeltje. En hier weer dat tapje. En dan is dit het eindresultaat. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Geef me dan een duimpje omhoog. En tot ziens!